Volledig erin? Volledig erin. Want het is ook weer zo, we eten uit één schaal. Het vlees komt centraal in het midden, de groentjes rond en we eten allemaal tezamen. Hè? Voilà. Ik ga een klontje boter in een saus. Royale olijfolie. Ik stoof lichtjes, niet bruineren. Dus gewoon een klein beetje. Dat de smaken zo vrijkomen. En eenmaal we gestoofd hebben, dan gaan we afkruiden. Zo. Dus wat is hier de bedoeling? We gaan dat eventjes opstoven, een klein beetje. En zelfs als we klaar zijn, dan doen we gekookte melk erbij. Dus die gaan we nu al aan de kook brengen. Voilà. Dit is echt wel een aparte bereiding. Ik serveer hem niet interessant.